6 en 7 en 8. Ik heb verantwoordelijkheid. Zeker weten. Geen streken en teken aan elkaar vergeven. Zeker weten. 1, 2, 3, 4. En 5 en 6 en 7 en 8. Wacht even. Je moet wel meteen beginnen. Hoe vaak moet ik het? Ik moet voor de volwassenen moet ik het echt te vaak uitleggen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 en dan meteen beginnen. En publiek 5, 6, 7, 8 een beetje meedoen hè. 5, 6, 7, 8. Ja. Oké, dan gaat hij weer. Een check-in. Zet hem op thuis, zet hem op. 1, 2, 3, 4, wat? 5 en 6 en 7 en 8. Dat was een antwoord. Hoe moeilijk is dat nou? Oké, 1, 2, 3, 4, wat? 5 en 6 en 7 en 8. Ik ben volwassen. Zeker weten, zeker weten, zeker weten. En ik wil dingen laten scheten. Oh! Maar wacht even, ik ben volwassen. Dat kan dus niet. Oh. Dus ik moet dat afwegen. Maar ik wil toch laten. Dikke scheten. Oh, wat zie je hier? Dat was een volwassen rap, die gaat om scheten praten.